Deze studenten won net met haar gezicht en namen op televisie. Ze is een van de studenten die het zakken is. Hoe kennen dat die groep zo groot is? Ja, daar ben we zelf ook een beetje verbaasd door. Ons oudstudeerprogramma is in ontwikkeling. Onze opleiding die heeft een herstelperiode. Dus in die zin zou ik me kunnen voorstellen dat ze strenger zijn worden. Maar dit is gewoon het merendeel. En dat vind ik wel, dat is wel schokkend. Dat wie voor dus al wel een shock. De studenten halen vaker onder bellen lutsen, maar ze is geen reactie kregen te hebben. Nou has een brief schreeuwen naar de klachtencommissie. Daar staat in. Wij voelen ons zeer in de steek gelaten door het bestuur van onze opleiding. En? Het lijkt erop dat wij de dupe zijn van het feit dat ons afstudeerprogramma in ontwikkeling is en het feit dat de NHL een gele kaart heeft gehad. In 2013 had de toezichthouder van de hbo-instelling NVAO de opleidingen onvoldoende jong. De toetsing op de scholen wie net goed genoeg. De scholen maken een verbeterplan. Daar zit ze op het stuit middenin. Op 30 juni 2016 moeten de zaken weer worden wijzen en moet ze een voldoende scoren. Oors moet de opleiding sluiten. Nevens de NVAO is het net vreemd dat er nou zo volle studenten zakje. Op zich is dat wel een normaal verschijnsel bij zo'n verbetertraject. Want de studenten die aan het eind zitten, die hebben er eigenlijk het meeste last van. Want zij worden opeens geconfronteerd met nieuwe eisen. Kan het zo zijn dat de studenten slachtoffers binnen van al die verorings die er op het site binnen? Dat denk ik eerlijk gezegd niet. Het is alleen een herstelprogramma op één onderdeel, afstudeerprojecten. Ja. En dat zit wel, je zou hoogstens kunnen zeggen, de hele HBO is heel erg strikt op de afstudeereisen. Want we willen gewoon kwalitatief goede mensen opleiden. Ja. En nou, dat moeten we dus uitzoeken. Ik kan die vraag nu nog niet echt zo beantwoorden. De studenten moeten in de zomervakantie een afstudeerproject op Nijmaatje en in de eerste weken van het najaarscholier inleveren.